Welkom, een en al. Welkom allemaal. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer weer voor vandaag. Welkom allemaal. Bonucci, hoe gaat het allemaal? We zijn er weer. Dankjewel dat jullie er zijn. Tot nu toe hebben we heel veel dingen besproken. We zijn natuurlijk bezig met Kabbalah, het onthullen van de kabbalistische concepten en het onthullen van Tarot. We hebben tot nu toe zijn we bezig met Kabbalah voor degenen die vandaag voor het eerst hier zijn. En we gaan verder. We hebben tot nu toe gesproken over symbolen. We spraken over onze realiteit en hoe deze eruit ziet volgens Kabbalah. We spraken een beetje over spirituele werelden en hoe je daar contact mee kunt maken. Door in ieder geval gelijk aan vorm te zijn. Ja, vandaag zullen we onze discussie over God beëindigen. Dus we gaan het concluderen, afronden. En overschakelen naar een belangrijke kabbalistisch concept. Dat is de mens. Dus wij dus. Ja? Ik heb vandaag, de titel vandaag is door het zijn zal je worden. Erg bekend in het occulte ook. Hè? Het concept of het idee dat je continu in wording bent. Dus je wordt continu je bent niet één ding of een ander. Je bent continu aan het verbeteren of eigenlijk aan het evolutioneren. Maar nogmaals, je hoeft niet te geloven. Dit is geen geloofprogramma. Dag Anna, goedenavond. Ja, nogmaals, je hoeft niet te geloven. Want het gaat helemaal niet daarover. Als je hier bent gekomen en denken van, oh, dit is helemaal een geloofssysteem en ik geloof, dan ben je op de verkeerde plek. Want dit is geen geloofssysteem. Dit is een methode, een denkmethode. Het is eigenlijk meer filosofie dan dat het meer filosofie dat het een geloofssysteem is. Dus we hebben het daarvan gemaakt uiteindelijk. Ja? En het is zelfs nog verder, zelfs wetenschap. Als je goed over nadenkt in ieder geval. Dus je hoeft niet te geloven. Maar andere mensen die wel geloven, die wel bepaalde geloofssystemen hebben, die geloven dit. Dus dat moet je dan wel een beetje rekening mee houden. Ja? Dus als de geloofssysteem, het punt is dat als het geloofssysteem verkeerd is, dan zijn de resultaten verwoestend natuurlijk. Ja? Dus persoonlijk, goedenavond, dag Farida. Hoe gaat het allemaal? Dus persoonlijk gebruik ik de kennis om mezelf te verbeteren. En dan zou ik jou ook eigenlijk aanraden om het te doen. Want ik wil eigenlijk dat mensen voor zichzelf denken. Dus wat ik doe met deze programma's heel vaak, het is eigenlijk puur voor degenen die hier voor het eerst zijn. Want op een of andere manier heb ik het gevoel dat ik vandaag nieuwe mensen ga krijgen. Wat ik geef is jullie dan tools. En dan kunnen jullie doen en laten denken wat je wil. Zolang je een ander geen pijn doet natuurlijk. Daar gaat het eigenlijk om. Ja, dus laten we eerst wat huishoudelijke middelen doen. Dan moeten we snel gaan, want we gaan vandaag afronden met God. En we gaan beginnen met de mens. Dus laten we een sheet erbij pakken. Even kijken. Ja. Nou, dit is een bekend verhaal. Mijn materiaal kan je vinden op thegreatworkexperience.com. Dan krijg je podcast, artikelen, media, etc. Dan krijg je daar ook mijn boeken. Het zijn allemaal dezelfde boeken, alleen maar vertaald in verschillende talen. Je kan daar ook een contributie op mijn website achterlaten. Of gewoon bij de Pika Pika platform je contributie achterlaten ten name van Eigen Pad. Dus dat kan ook. En vandaag gaan we het hebben over de mens. We hebben symbolen, realiteit, God. We gaan vandaag de mens. Deze sheets ga ik een beetje snel, want als je mijn eerdere podcast hebt gezien, dan besteed ik heel veel tijd hieraan, maar daarna ga ik nog minder tijd aan besteden. Ja, niet vergeten, dit is een stukje van totale informatie. Ja, we praten nu over Kabbalah, zelfs in het thema Kabbalah. Dit is alleen maar een stukje van het gehele Kabbalah. Dus dit is niet alles over Kabbalah. We gaan 1 uurtje, elke dinsdag alleen maar 1 uurtje ben ik bezig met jullie. Dus ik kan niet voorstellen dat jullie niet begrijpen dat ik het in stukjes moet doen en niet alles in 1 keer. Dus vandaag ook hetzelfde. Dit is alleen maar een stukje. Dus om het gehele totaliteit van de gedachtegang, alsjeblieft ga beginnen bij podcast 1. Leerbaarheid is belangrijk, vind ik ook.
vind ik een hele belangrijke aspect als je hier bent. Hou een open geest, gezonde twijfels en zelf zeg maar op zoek zijn. Ik heb 2 videopodcasts voor jullie gemaakt. Dat is dan Het Occulte Onthuld deel 1 en Het Occulte Onthuld deel 2. Ik zou je aanraden om die te kijken, alvorens je deze zelfs verder kijkt, als je dat nog niet hebt gedaan. Want daar bespreek ik ook heel veel belangrijke dingen. Ja? Dus ik heb hierbij 2 videopodcasts, zijn wel heel lang, dus 3 uur, 6 uurtjes. Dus dan moet je popcorn. Het zijn rauw, mensen. Ja, ik word soms boos. Hou rekening daarmee. Ze hebben ons geleerd om niet boos te worden, maar je mag wel boos zijn. Vooral als het gaat om je eigen vrijheid, om jouw vrijheid. Ja, ik word boos door mijn vrijheid. En bij uitbreiding ook voor jullie vrijheid, kan je zeggen. Maar tenminste boos worden voor jouw eigen vrijheid. Want dat collectief zal dan de boosheid zijn van ons allemaal voor onze vrijheid in de totaliteit. Dus boosheid mag je worden. Je mag alleen maar niet boos worden als Ajax wint of zo. Of als een of andere... Ik ben geen voetballer, dus en ook geen voetbalfan. Dus ik ken niet al die namen van die voetbalclubs. Maar in ieder geval, als jouw voetbalclub verliest, dat is geen reden om boos te worden, nee. En ook geen reden om andermans dingen kapot te maken, nee. Dat is gewoon immoreel. Maar voor je vrijheid moet je wel boos worden. Dit zijn de boeken. Ik heb vorige week erover gehad. Ik zal ervoor zorgen dat ik al deze boeken, tenminste de onderste, dus Blazing Star, The Middle Pillar, Chicken Kabbalah, Hidden Wisdom of Kabbalah en Hidden Treasures of Ancient Kabbalah en Kabbalah for Beginners, die ga ik kijken als ik die kan koppelen aan al de Kabbalah videopodcasts. Dus als je op mijn website gaat, dan krijg je al deze boeken. Want ik heb, volgens mij de merendeel heb ik. Dus dan, althans digitaal, hè, want ik heb ze ook fysiek, maar digitaal heb ik de meeste van hun heb ik. Dus dan ga ik dan die toevoegen aan dus als je die zoekt, als je een beetje geduld hebt, dan zul je dan morgen of overmorgen krijg je het ook op mijn website. Oké, zo reflecties. We gaan beginnen. Dit is altijd iets om jou te laten nadenken. Want heel vaak zijn we zo druk met ons leven, dat we geen kans en geen tijd hebben om even rustig te denken. Want dat is ook mijn doel. Dus ik wil dat bepaalde dingen zeggen. En soms trigger ik bepaalde gevoelens. Mensen worden soms boos als ik dingen zeg. En het is ook bewust hoor, trouwens. Het is niet altijd dat ik doe het bewust. En ik weet dat sommige mensen het niet leuk vinden, maar het is juist bedoeld zodat je denkt. Dus dat je verder denkt. En als je boos wordt, heel vaak, heeft het te maken omdat je dan iets is gezegd dat misschien bij jou aangepast, veranderd moet worden. Dus ik ga nu mijn tempo naar beneden halen, want vanaf nu is het weer de lessen. Je ziet daar aan de linkerkant, dat is dan eigenlijk wat ik dan noem Adam Kadmon. We hadden over Adam Kadmon. Ik ga een klein beetje meer over Adam vandaag erover hebben, want we gaan praten ook over de val. Dus dat de mensheid gevallen is. Of wat in de Bijbel de val van de mens wordt genoemd. Ja, daar gaan we even praten en dan gaan we praten waarover het daadwerkelijk gaat. Want je begrijpt wel dat in de religie heeft dat een andere wending gekregen. En we gaan erover hebben wat de uiteindelijke de bedoeling was van de valverhaal. Wat onze voorouders wouden overdragen. En het heeft een hele andere wending gekregen nu. Maar goed. Nederig en ontwetend. Ik lees nu de quotatie. Nederig en ontwetend als je bent, o mens. Nederig zoals je behoort te zijn, o kind van het stof. Zult gij uw gedachten verheffen tot oneindig wijsheid. Dus dit is een Egyptische tekst. Niet kabbalistisch, het is Egyptisch. En trouwens, Kabbalah die komt uit Egypte. Heel veel mensen willen überhaupt deze kennissen, deze occulte kennissen, aan hun traditie of aan hun religie, verbinden. Dat hun dan zeg maar de originator zijn, de beginners zijn van deze informatie. Dit is niet waar.
Al deze informatie die komen uit Egypte en zelfs daarvoor. Want daarvoor hadden we de Kemethiërs, die hadden deze tradities ook. En voor degene die mijn andere videopodcast heeft gezien, praat ik over Kem. Ja? En dan daarvoor zelfs had je Atlantis en al deze steden en al deze, laten we zo zeggen, samenlevingen van vroeger. Dus, maar voor ons, op dit moment, we beginnen altijd bij Egypte. En dus Kabbalah is ook Egyptisch invloeden vooral. Niet vergeten ook dat de Joden, als we dan de verhalen in de Bijbel moeten gaan geloven, dat de Joden slaven waren van de Egyptenaren. Dus het is natuurlijk logisch dat ze heel veel invloed hebben gekregen ook van Egypte. Oké? Dus, en dit komt uit het boek Unto Thee I Grant. Ja, aan jou geef ik. Het is een prachtig boek. Vind ik leuk om te lezen soms. Ja? En dan zie ik daar Adam Kadmon. En dan begrijp je ook al een klein beetje waar ik naartoe wil gaan. Want die bolletjes heb je al gezien bij mij vorige week. Ja? Oké, we hadden het over God. En ik heb je uitgelegd waarom ik die vraagteken heb gezet. Niet vergeten, G-O-T-T, het God. Ja? G-O-T-T, dat waren vroegere naam voor de Duitsers en Scandinaviërs. Die werden Gods genoemd. Ja? Ze weten het wel, maar ik denk dat ze dan genoeg geïndoctrineerd zijn om te doen alsof een neus bloedt, zeg maar. Maar God was altijd gehorend vroeger. Had altijd horens. Oké? Tegenwoordig heeft hij baard, lange baard en moet hij grijs zijn, al die dingen. Maar vroeger had hij horens. En als je dat een beetje begrijpt waar het naartoe gaat, de geit was dan eigenlijk het symbool ervan. En tegenwoordig is dat Satan geworden. Dus het geit representeert de god Satan of Baal. Dus die god heeft verschillende namen zelfs. Okay, dus je moet een beetje... Ik gebruik nog steeds God. Dus nu eventjes voor duidelijkheid. Ik zal God gebruiken. Ik zal creator gebruiken. Ik zal al die namen die mensen mee bekend zijn, zal ik waarschijnlijk gebruiken ook hier in de show. Maar het is niet de God die heel veel mensen denken. Dus heel vaak als mensen zeggen God, dan denken mensen Allah, of dan denken mensen Elohim, of Jehovah, of Jezus, Krishna, Boeddha en al deze namen. Dat zijn niet de namen van de echte creator. Ja? We hebben het erover de echte creator gehad. Ik ga het nu afronden. Ik ga je een beetje uitleggen. We hebben gehad over de Ayin. Dat is dan absoluut niks. Ja? Dus dat is dan ook een van de grote problemen om God uit te leggen. Hoe ga je dan niks uitleggen? Niks kan je niet uitleggen. Dus elke keer als je iets probeert uit te leggen, is het iets. Ja? Dus zelfs het uitspreken en het bespreken ervan kan best vrijwel ingewikkeld zijn. Maar je moet voorstellen, en ik gebruik een rondje, kijk hier, symboliek weer. Kabbalah is altijd in het kader van symboliek. Je moet dan zeg maar het rondje voorstellen als eeuwigheid. Want het heeft geen begin en ook geen einde. Omdat dat is ook een kwaliteit van goddelijkheid. Geen begin en geen einde. Dat is dan zeg maar het begin, je kan zeggen, voor het begin was er niks. Daarna, in niks, is er iets, eigenlijk alles gemaakt. En dat noemen we dan Ayin Sof. Dus niks is Ayin. En alles is Ayin Sof. En binnen Ayin Sof, in Ayin Sof, is er een leegte gemaakt. Dat is dan een zwarte cirkel die je daar ziet in het midden. Ja, dat is niks gemaakt. En er is een soort van samentrekking geweest, dat in Kabbalah Tzimtzum wordt genoemd. Wetenschappers praten over ik denk dat ze het noemen de neutronsoep. Oké? Dezelfde gedachten, heel vaak komen deze gedachten ook uit het occulte. Ja? Dus de Big Bang gedachtegang. Want je kan me voorstellen dat, alleen maar Kabbalah die legt het een klein beetje anders uit. Maar de Big Bang, kan je zeggen, is dan, doordat de Tzimtzum, dus de samentrekking zo hevig en zo intensief is geworden, dat het uit elkaar ontplofte. Dat kan je zeggen. Ja? Dat is een beetje wat wetenschappers ervan hebben gemaakt. En nog iets, hè. Dit soort dingen is een gedachtegang. Het is een logischerwijze progressie van je gedachtes. Dus eenmaal je één ding hebt vastgesteld, dan kan je dan daaruit
leiden een andere conclusie trekken. En dan uit die conclusie leid je een andere conclusie. Dus dan heb je dan uiteindelijk een soort van samenbouw van verschillende complexiteit van gedachtegangen die met elkaar gelijmd en aan elkaar geplakt wordt eigenlijk. Zo moet je het zien. Dus weten we dat dit absoluut 100% het geval is? Nee. Dit is een gedachtegang die uit andere gedachtegang is gekomen die geobserveerd is in de natuur. Ja, we observeren bepaalde dingen en op basis daarvan komen conclusies. En dan uit die conclusies kan je nog andere conclusies. En daar krijg je dan een soort van Russische pop-gedachtegang. Dus de hele Kabbala is gestructureerd daarop, op dit gedachtegang. We hebben één ding dat we zeker weten, en dan kunnen we dan verder mee in gedachten, verder mee spelen. Ja? Dus de Simsong, zeggen de Kabbalisten, er was een soort van samentrekking. En dan moet je dan zeg maar de zwarte cirkel voorstellen dat dan de elektronen erin zitten. Het zijn elektronen, vrije elektronen, wat in de wetenschap quantum field wordt genoemd. Of de matrix. Geef het beestje maar een naampje. Ja? Het idee is dat er is nog niks, alleen maar potentieel. Het is leegte, dus er is wel iets. Ja? Maar het iets is niks dat concreet nog is. Het is allemaal potentieel. En het wordt ook gezien als water. Ja? Dus stille wateren. Wat ook in de Bijbel de firmament, in het Engels wordt het firmament genoemd. Of firmamenten of een soort van fundering. Ja? Ja, maar daarop bouw je alles. En dan praat Kabbalah over dit ding dat heet daar Ein Sof Aor. Dat is dan zeg maar het witte zonnetje daar. En waar we ook in Kabbalah Keter wordt genoemd, de kroon. Ja? Want het is een soort van uitbarsting van licht. Die dan zeg maar penetreert in dit leegte. Ja? De leegte is heel makkelijk te voor te stellen. Maar dan kan je s'avonds naar boven kijken en dan zie je hem. Oké, dat is dan de leegte. En dan, doordat er licht in de leegte is gekomen, werd dan zeg maar, je kan zeggen, de leegte zwanger van het licht. Ja? Daar komen ook het gedachtegang van de machtelijke Maria. Ja? Die dan uiteindelijk zwanger wordt van God. Ja? Het is gewoon het belichten. Nou, als wij wat meer wetenschap daarachter wil zetten, dan praten we eigenlijk over elektriciteit. Ja? Die dan dit kwantumveld vertelt, dus dit potentiële vrije elektronen die rondreizen en vrije protonen, zou ik zelf zeggen, want als alleen maar als Simsum, daar in het midden van de cirkel, als Simsum de neuronen zijn, dan hebben we nog protonen en elektronen hebben we nog over. Dus die zitten dan vrij in leegte, kan je zeggen. Ja? En dan op het moment dat hij dan elektriciteit of als het ware licht toevoegt, dan krijg je ladingen. En dan gaat dan frequenties ontstaan. Ja? En dan het verschil van frequenties creëert dan zeg maar de wereld, de virtuele wereld. Want de wereld waarin we leven is eigenlijk virtueel. Ja? Dan creëer je dan de virtuele wereld waarin we leven. Als het ware de computer waar je dan nu in staat, of je telefoon waar je dan in staat, gebruikt precies dezelfde technologie. En nogmaals, hier zie je dan zeg maar de poppetjes, de Russische poppetjes. Ja? Dan heb je dan buitenkant is dan de poppetje, dat is dan de kosmos. Als je dan die poppetje openmaakt, dus als je de kosmos openmaakt, dan krijg je dan de mens. Ja? En dan ziet hij dan precies hetzelfde uit als de buitenpoppetje. Dus de binnenpoppetje ziet precies hetzelfde uit als de buitenpoppetje. Dus hoe meer je naar binnen gaat, de poppetjes die je krijgt zijn precies hetzelfde. Het is alleen maar misschien een klein beetje anders gemanifesteerd. Oké? Dus Keter trouwens wordt ook Ehyeh genoemd in het Hebreeuws. Ehyeh is heel bekend voor veel mensen, want het is ik ben, I am. Ik ben wie ik ben, dat is dan de naam van God. Toen Mozes hem vroeg. Maar het is ik ben wie ik ben, of door, dit is dan de titel van vandaag, door het zijn zal ik worden.
Ja, dat is wat Eje betekent. Dus op een gegeven moment zegt de Bijbel, als je dan de Bijbel een beetje kent, dan zegt hij in den begin heeft God, Bereshit bara Elohim, ja, en dan vervolgens zegt hij, en God zegt, laat er licht zijn, en er was licht. Het is verkeerd vertaald, het is eigenlijk heel raar vertaald, als je dan kijkt naar de originele Hebreeuwse tekst. In de Hebreeuws zeggen ze Jehi. Dus je ziet ook, ze spelen met die letters. Want Eje en Jehi gebruiken dezelfde letter, Jod-He, Vav-He. Die letters worden gebruikt om deze uitspraken, deze klanken te maken. Dus Jod-He, Vav-He, op een gegeven moment wordt dan Eje, I am. Of, in het geval van het licht, zei hij Jehi-Or. Ja, Jehi-Or. En dan zegt hij Va, Jehi-Or. En wat dit zegt is namelijk dit. Ik ben licht en ik ben licht. Dat is een hele anders dan laat er licht zijn en licht was er. Ja? Dus hij zegt ik ben licht. Dus wat God wil zijn, zegt hij gewoon ik ben het. En dan op basis van verschillen van vibratie, want alles is vibratie, ja, creëer je dan zeg maar de realiteit waarin we wonen, waarin we zijn. Ja? En dat geeft, dit is de eerste kwaliteit die iedereen moet hebben. Ja? Dat is de kwaliteit om te transformeren, om te worden wat je wil worden, om te starten, maar ook om iets beters te worden. Dat is eigenlijk in het verlengde van het allemaal, dat je beter wordt. En de enige manier dat je dat kan doen is door je eigen pad te volgen. Zolang je natuurlijk dit soort concepten begrijpt, want je wordt geacht je eigen pad te volgen. De enige verschil is dat je zit in een systeem. En je moet deel maken in dit systeem. Dus er zijn twee componenten. Eén component is de natuurwetten, kan je zeggen, de kosmos, hetgene wat niet verandert. Daarmee moet je dan bewust zijn van, oh, het bestaat, dus ik moet mijn gedrag aanpassen. Ja, op basis van wat er is. En je eigen pad volg je, omdat je dat hebt begrepen, kan je nu alles besluiten wat je wil. Je kan alle kanten op wat je wil. Dit is dan jouw eigen keuze. Dus je hoeft niemand te hebben om te zeggen van, oh, je moet nu dat doen, oh, je moet dat doen, en je moet dat doen. Dat hoeft allemaal niet. Want je moet dit eerst begrijpen. En door het begrijpen van dit, wordt een persoon ook automatisch moreel. Dat is ook waar we naartoe willen gaan. Ja? Dus, vraag je, is God een man of een vrouw? Want dit is ook een discussie die op basis van hetgene wat ik jullie heb geleerd, of tot dusver heb gepresenteerd. De vraag is God een man of is hij een vrouw? Ja? En de antwoord is, hij is beide en ook geen van beide. En dan kan het verwarrend zijn, maar als je dit begrijpt, dan is het geen probleem. Want als de creator niks is, dan is het ook geen man en ook geen vrouw. Maar als hij ook alles is, dan is hij en een man en een vrouw. Dus wat wij dan krijgen, en dit is waar we naartoe willen gaan, is dat we kunnen God, de echte creator, niet omschrijven. Wat we omschrijven heel vaak, en dit moet je opletten, wat wij dan omschrijven, zijn de kwaliteiten. Oké? Dus niemand hoeft te gaan vechten, omdat hij of zij... Er is niks... We hoeven niks te debatteren hier. Laat het even zo zeggen. Want er is niks om over te debatteren. Op het moment dat je gaat debatteren, vooral over de natuur van de creator, dan vertel je mij dat je niet begrijpt waarover je het hebt. Zo simpel is dat. Dus er is eigenlijk geen antwoord. Ja? Dus deze lichten, wat je daar ziet ook, trouwens, wordt in de Kemetische traditie, dus dat is dan de oude Egypte, nu noemen we hem Egypte, daarvoor noemden we hem Kem. Ja? In die traditie heet het Nuit, of Nu. Ja? Dat is wat het lichte. En dan later in moderne Egyptische mythologieën wordt het Isis genoemd of Ma'at zelf. Maar Ma'at is meer de ordelijke zeg maar hemelen. Dus de orde in de hemelen noemen we dan Ma'at. Ja, het representeert natuurwetten zelf, wet. Ja? Maar het is gewoon dat. De Gnostici noemen dat Sophia. Ja, voor degene die Gnostics bestudeert, dat is dan Sophia. Ja?
zeg maar de lichtketer daar, waarnaar ook wordt verwezen, die wordt ook logos genoemd. Ja, dit is de wil van de Vader. Dat is dan dit vibratie die binnenkomt, die dan licht is, die dan, dat wij ervaren als licht, die komt dan binnen, die trilt eigenlijk, en dan die vertelt de ene atoom om zoveel positief te trillen en de andere elektrode om zoveel negatief te trillen. Oké? Dus een klein beetje zo moet je erover nadenken. Ja? Dus de logos wordt dan keter, is ook een titel van keter, en de logos. En voor de christenen daarbuiten dan kan je dat ook zeggen dat dat de ruach Adonai is. De ruach is dan een verwijzing naar de geest. En dan christenen die gaan natuurlijk altijd zeggen, well, dat is de Heilige Geest. Oké, vooruit maar, jouw feestje. Maar het is eigenlijk gewoon keter, dus de wil. Het is niet God zelf, het is een manifestatie van. Ja, je kan zeggen dat op basis van die logos, die elektriciteit, dat natuurwetten gevestigd worden. Dingen worden in beweging gebracht, eigenlijk. Ja? Dus en al deze complexiteit van vibraties, verschillende vibraties, creëert dan zeg maar de universum waar jij en ik deel van zijn. Ja? Dus kortom, God bevrucht eigenlijk de machtelijke Maria, kan je zeggen, of de machtelijke Sophia, of de machtelijke Isis. Daarom zijn die verhalen overal hetzelfde. Omdat het dezelfde concepten moet overbrengen uiteindelijk. Ja? Oké, dus zie je daar een rechte lijn van de zon naar beneden toe. En dan ga je dit zeggen, dan gaan we dit afronden. Dat is dan zeg maar wat ze dan noemen de phallus eigenlijk. Dat is de penis. Oké? Dat wordt de penis genoemd. Dus de penis die is in de baarmoeder. Dus de cirkel, die wordt in het occulte ook gezien als de womb. Ja? Ze kunnen soms doen ze het ook een soort van een ei van, want een ei in de natuur is eigenlijk een soort baarmoeder. Ze noemen het ook de womb of Isis, of the womb of creation, of ja. Er zijn verschillende namen daarvoor, maar het idee is dat daar alles wordt gecreëerd in de womb. Ja, de kinderen van God, of de kinderen, die groeien in de baarmoeder van de kosmos. En dat is dan ook de nul. Ja? Dus nu gaan we ook deze concepten koppelen met numerologie. Ja, dus vandaag gaan we een klein beetje meer over numerologie bespreken. Ja, dus dat is dan de penis. Dus de penis is nummer 1. En ik moet je ook een beetje waarschuwen. Occulte tradities zijn vrijwel seksueel. Ja? Dus vandaar dat seks ook een grote rol speelt in occulte tradities. Seks. Ja? Door dit soort concepten. Dus de lijn is een 1 en dan de 0 is een baarmoeder. Dus dan heb je dan zeg maar de penis in de baarmoeder. Nou, gelukkig, een echte anatomie van een vrouw gaat het niet helemaal die kant op. Gelukkig. Maar je kan wel een klein beetje begrijpen wat ze eigenlijk bedoelen. Ja? Dus eigenlijk, met andere woorden, de phallus, ja, die bevindt zich in de yoni. Dus de cirkel is de yoni. De yoni is dan natuurlijk de vagina en de phallus is dan de penis. Ja? Ja, dus dit begint dan uiteindelijk de cyclus van gebeurtenissen waarbij de eerste reeks universele wetten is gemaakt. Dus dit verhaal. Ja? En waardoor dan zeg maar de eigenschappen of kwaliteiten van God eigenlijk geëmineerd zijn. Ze noemen dat emanaties. Het zijn gewoon krachtenbronnen. Ze waren er niet en opeens waren ze. Ja? Op basis van vibratie, neem ik aan. Ja? Maar nu moet je opletten. Geest is hetgene, we hebben het over gehad. Adhesie, cohesie, aantrekking, afstoten. Dat is geest. Ja? En dan moet je je voorstellen, als in de teamsum, in de samentrekking, alleen maar neutronen zitten, en in de andere gedeelte van de leegte, de rest elektronen en laten we zeggen protonen zitten zelfs, dan kan je dan voorstellen dat geest is overal, ja, want die is nu aan het afstoten, ja, en alleen maar een aantal van die neutronen bij elkaar aan het proppen zijn, op één gedeelte van ruimte, zeg maar.
dan heb je dan zeg maar elektronen en dan heb je dan protonen overal. Geest is natuurlijk ertussen. Want die houdt zeg maar laten we het even zeggen, de stof van leegte, die houdt hij dan intact. Want die elektronen die zijn er wel. En de protonen die zijn er wel. Alleen ze zitten niet op een specifieke manier gearrangeerd. Zijn geen atomen gevormd. Oké? En geest is ertussen. Geest is degene die vorm geeft. Dus uiteindelijk gaat geest zeggen, een klein beetje meer duwen die kant op. Of een klein beetje meer trekken. Of een klein beetje meer stoten. Oké? En dan op basis daarvan creëer je de verschillende typen atomen. Daar krijg je dan zeg maar de tabel. De tabel van de elementen. Ja? En dan krijg je dan ziel die een ander fenomeen start. Dat is hetgene van beweging. Dus, met andere woorden, en let op, nogmaals, de wil, dus de wil is keter daar, dus het licht die dan in de baarmoeder, laten we zeggen, gespoten wordt. Ja? Even lekker seksueel praten hier. Ja? De wil in de rol van vormgeving is wat we noemen geest. Terwijl de wil in de rol van bewegen, van punt A naar punt B brengen, dat noemen we ziel. Oké? Vorige keer heb ik ook een beetje uitgelegd wat de ziel was. Nu krijg je een betere inbeelding nu van wat de ziel daadwerkelijk aan het doen is. Die geef je dan, zeg maar, die is dan de motor achter jouw bewegingen. Ja? En de geest is je kan zeggen, de motor, die houdt jouw moleculen vast. Die houdt jouw lichaam zoals hij is, compact. Ja? Dat is door geest. Geest doet dat. Ja? Het is een vorm van energie ook. Ja? Dus 2 belangrijke dingen. Vorm en beweging. Ja? Dus al deze vormen, die worden dan in beweging gezet. Hier, bij de kosmos. Dingen gingen bewegen. Ze gingen worden. Ze krijgen vormen. Ja? Blijf maar bewegen. Ja? Hier komt het concept van tijd ook vandaan. Want de beweging van objecten ten opzichte van elkaar. Ja? Obviously, als je het gaat bekijken in het kader van de aarde. Wij bewegen rondom de zon. Dus de tijd die wij dan tijd noemen, is dan de relatieve beweging van de aarde rondom de zon. Ja? Maar natuurlijk, als je op Mars bent, dan is het een ander verhaal. Dus daarom bestaat tijd eigenlijk niet. Ja? We hebben eeuwigheid. Dus dan ga je ook begrijpen dat eeuwigheid betekent niet heel veel tijd hebben rondom de zon. Ja? Eeuwigheid is meer dan dat. Ja? Het is bijna, kan je zeggen, volgens mij kan je zelf zeggen dat het al deze bewegingen gezamenlijk is. Ja? Dus het heeft te maken met een grote cyclus. En binnen die grote cyclus heb je kleinere cyclus. En dan heb je nog een kleinere cyclus. Want je hebt nog steeds de maan die ook rondom de aarde gaat. Ja? Dus dat heb je ook. Ja? Daar heb je dan een maand voor. Ja? Dus 1 maand is de beweging van de maan rondom de aarde. En de jaar is dan de beweging van de aarde rondom de zon. Oké? Dus de dag is dan de beweging van de aarde zelf rondom zijn as. Ja? Dus het heeft te maken met bewegingen. Dus, nou, we gaan dit afronden, we gaan nu verder. Dus laten we wat ik wou zeggen is dat door deze bewegingen zijn deze kwaliteiten dan gevormd. Dus uit keter, bewegen, dan krijg je chokma. Bewegen weer, dan krijg je bina. Bewegen weer, dan krijg je geset, en dan gebura, tefiret, netzach, God, Yesod en uiteindelijk Malkut. Het zijn allemaal bewegingen, trillingen. En dit is allemaal veroorzaakt door de wil, door het licht, door de elektriciteit. Noem maar een naampje die bij jou het beste klinkt. Ja? Maar dus dat zijn de gedachtegangen in ieder geval van Kabbalah. Nou, vorige week hebben we hier over de kwaliteiten gehad. Nou, er zijn 10 kwaliteiten. Die gaan we nu naar de mens zetten.
we gaan dan de mens met deze kwaliteiten bekleden. Want dat is dan gelijkwaardig aan vorm bereiken. Zijn deze 10 kwaliteiten aannemen als jouw eigen kwaliteiten. Zodat jij en ons allemaal een weerspiegeling kunnen zijn van goddelijkheid. Ja? Van de kwaliteiten van de God, van de creator. Dat is eigenlijk de eerste stap. Maar laten we het rustig erover hebben. We hadden het over Keter. We hebben al gesproken wat Keter is. Dat is dan zeg maar het licht, de wil, uiteindelijk. King en Hambo Kitanto. Ja, ik begrijp niet wat je vraag is. Wie is deze persoon? Mijn naam is Glenn Tram, als je dat wil weten. Ja, mijn naam is Glenn Tram. Dus Keter, als je dan Keter hebt, krijg je dan zeg maar, dat is dan de wil. Dat is dan zeg maar informatie die binnenkomt in leegte en die vertelt wat moet gevormd worden. Dat is geest. Ja? En op het moment dat je dan de vorm in beweging brengt, dus vorm in beweging, dat doet de ziel. Dus, maar Keter wordt ook, net als ik al eerder heb gezegd, die wordt ook Ruach genoemd. Chokma is een mannelijke principe wel, maar dat is dan wijsheid. Dat is dan ook dan begrijp je ook wel dat goddelijkheid, de creatie in wijsheid is gemaakt. Ja? Dus dat kan je vaststellen. Ja? In begrip is gemaakt. Dus wijsheid, begrip. En het gaat als een soort van weerlicht gaat hij dan. Hè? Dus Keter is 1. Dan krijg je Chokma 2. Dan krijg je Bina 3. Dan ga je langs de Aad. Dat is dan de zwarte daar. Die gaan we nog niet aankomen. Dan gaat hij dan langs helemaal naar wat ze dan noemen Geset. Ja? Dat zijn de eerstvolgende 3. Ja? En zo zie je ook, hè, manifestatie gaat in 3. Daar komt de drie eenheid vandaan. Dus 3, 3, 3. Boom, boom, boom. Dat is dan de 3 eerste werelden. De eerste gedeelte van boven, deze 3. En dan wel de laatste 3, dat zijn deze. Behalve de laatste, behalve Malkut. Malkut op zichzelf is een wereld. Dus er zijn 4 werelden daar hier. Ja? Dus hier heb je dan Geset. Ja, en dan heb je dan Deborah. Deborah wordt ook Isaac genoemd. En Teferet wordt ook Jacob genoemd. Oké. En dan hebben we de Netzach, God, Yesod en Malkut. Dat zijn de 4 laatste bolletjes. Niet vergeten, deze bolletjes die vertegenwoordigen. Ja, het ziet niet eruit als een bol. Het is het gedachtegang. Het vertegenwoordigt een kwaliteit van een goddelijke kwaliteit. Ja, en dan heb je uiteindelijk Malkut, dat is dan de wereld waarin we leven. Dat is dan die kwaliteit. Nou, je moet als jij, ik blijf eventjes hier, want ik ga een paar belangrijke dingen uitleggen. Als jij dan zeg maar de levensboom zo bekijkt, dan moet je denken aan de Russische poppenweer. Want de kosmos bestaat uit deze kwaliteiten. Eigenlijk alles in creatie bestaat uit deze kwaliteiten. Ja? Dat is dan ook de naam Yod He Vav He. Ja? De DNA van creatie is dit. Ja? Zijn deze 10 kwaliteiten. Deze 10 kwaliteiten zijn we kwijtgeraakt als mens. Die moeten we dan terug herbouwen in onszelf. Het is een hoe noem je dat? Een actie die wilskracht nodig heeft. Het kan niet onbewust ontwikkeld worden. Deze kwaliteiten zijn kwaliteiten die je bewust moet ontwikkelen in jezelf. Niet vergeten het voorbeeld van het hartje, het puntje in het hart. Alles wat daarvoor gebeurt, kan onbewust gebeuren. Ja? Het werken, je gaat seksen, eten, zijn allemaal onbewuste acties die je doet. Maar alles wat daarna komt, ja, vooral op het moment dat je dan zeg maar een verhevener, beter persoon wil worden, moet bewust gebeuren. Dus dat betekent dat je jezelf in de spiegel moet kijken en zeggen, dit is fout en ik ga dit veranderen. Dat ga ik beter doen. Zo ga ik mezelf, zo'n persoon ga ik worden.
Want we kunnen worden. Het is niet omdat je zo bent dat je altijd voor eeuwig zo moet blijven. Als jij zo op een bepaalde manier bent, kan je altijd jezelf kneden om anders te worden. Oké? En dat kan je doen met deze, om in ieder geval goddelijk in jou te activeren, kan je dan deze 10 kwaliteiten activeren. Dus er is nog een ander, het is eigenlijk een blauwdruk. Deze 10 kwaliteiten is een blauwdruk. En het is ook een blauwdruk binnen een blauwdruk, want elke van die cirkels die je daar ziet, moet je dan eigenlijk voorstellen dat dan deze 10 cirkels ook daarin zit. Dus elke cirkel gaat nog verder dieper. Dan elke cirkel die je hier ziet, heeft vervolgens weer 10 cirkels. En in die 10 cirkels, in die 10 cirkels zit weer 10 cirkels. En 10 cirkels. En zo ga je dan zeg maar als een spiraal naar beneden. Het blijft maar doorgaan. Het blijft maar doorgaan. Tot oneindig. Het eindigt niet. Oké? Dus, en dat is ook de reden waarom het ook zo ingewikkeld is, dat mensen een houvast nodig hebben om hun leven te leiden. Want je kan alle kanten op. Dat is dan eigenlijk de boodschap. Je kan letterlijk je eigen pad doen. Alles is mogelijk. De conditie alleen maar is dat we moeten een omgeving hebben waar iedereen zichzelf kan zijn. Waar er geen dwang, waar mensen niet gedwongen worden. Oké? Dus je ziet ook hier 3 pilaren. Even terug naar de levensboom. Je ziet ook die 3 pilaren, daar heb ik vorige keer niet over gehad. Je hebt dan de rechterpilaar, de linkerpilaar, dat kan je zien, dat kan je zeggen, en dan heb je dan tegen maar een pilaar in het midden. Ja? De linkerpilaar, die is dan de pilaar van de Bina. Dat is dan de pilaar van, wat ze dan noemen, strengheid. De pilaar van streng, of van rechtvaardigheid. Dat kan ook. Ja, het is een kwaliteit. Ja, dat is de pilaar van rechtvaardigheid. En dan heb je aan de rechterkant, noemen ze dan de pilaar van barmhartigheid. Ja, dat is de pilaar van meedogenlozen. Mededogen. Ja, de pilaar van mercy. Ja, en dan heb je een middenpilaar, dat is dan de pilaar van de zon. De pilaar van de zon, kan je ook zeggen. Zeg, Teferet, dat zeg maar bij de groen, de middelste rondje daar, die Teferet, dat vertegenwoordigt de zon. Letterlijk de zon hier, zeg maar, die je ziet in de hemel. Ja, dat representeert dat. Maar wij hebben ook een zon in ons lichaam. Een energiebron, zeg maar. Ja, net onder ons maag. Oh ja, Anna zegt, dit is zeer moeilijk om je te verbeteren. De sterrenbeelden zijn degene die je beïnvloeden. Pittig, hoor. Misschien zie ik het verkeerd. Ja, de sterrenbeelden beïnvloeden je. Anna, dat is een goeie, hoor. De sterrenbeelden of eigenlijk alle objecten die jij direct kan waarnemen in de hemelen, die hebben invloed op de mensheid. Daarom hebben maan ook invloed op mensen. Mannen, dus niet alleen maar vrouwen, hebben ook hun mannelijkse periode. Mannen hebben dat ook. Alleen bij een man gebeurt het een klein beetje anders. Ik herken dat in het kader van mijn energiegehalte. Dus op het moment dat de einde van de maand is van mijn lichaam, laat me het even zo zeggen, want voor iedereen is het anders. Het is op basis van je dag van je geboorte. Dan zie je dat op het moment dat de cyclus afgerond is, dus de maand van je lichaam is afgerond, dan krijg je een soort piek in je energie. Ja? Bij vrouwen is dan een piek in het schoonmaken van hun baarmoeder. Dus, maar om terug te komen op jouw verhaal, Anna, je kan verbeteren, want het idee juist is als je moreel wordt, dat je juist heerschappij krijgt over je eigen lichaam nou. Dus dan kan je precies je lichaam vertellen wat hij moet doen. En sterker nog, als we collectief moreel worden, als mensensoort, dan krijgen we zelf de tools in handen om de buitenwereld
ook meesterschap erover te hebben. Maar die krijg je niet zolang je niet in harmonie leeft met die wezens. Ja? Dus die wezens die gaan naar ons luisteren op het moment dat wij moreel zijn. En zelfs als jij nu moreel bent als in je uppie, om een beetje ook te stimuleren om snel moreel te worden, krijg je heerschappij over deze dingen. Ja? Dat is de hele concept van magie op gebaseerd. Maar magie werkt niet zomaar zolang je niet zelf, dus het manifestatievermogen van een persoon. Dus hoe snel kan je bepaalde dingen manifesteren? Dat gaat heel vaak gepaard met hoe moreel iemand is. Oké? Want deze krachten, die willen ons wel helpen, die willen zelf heel graag zelf ons helpen, maar die wachten totdat wij moreel worden. Want ze willen niet natuurlijk slaaf zijn van jou. Oké? En ze willen ook niet dat slavernij, zeg maar, doorgaat. Ja? In creatie. Dus er is een limiet waar ze helpen tot dusver totdat je dan je eigen gedrag ook aanpast. Maar we gaan over hebben welke kwaliteiten deze zijn en hoe we dat aan kunnen werken. Dus elke sefirot trouwens, deze bolletjes noemen ze dan sefirot. En eentje heet sefira en allemaal of een paar noem je dan sefirot. Ja, elke sefirot is een getal letterlijk. En dan nu gaan we een beetje over numerologie praten. Getallen, zoals we later zullen zien, ja, en ook wanneer we tarot meer gaan bestuderen, getallen hebben een natuurlijke en ordelijke progressie. Ja? Probeer me hier te volgen, want het is een klein beetje diep, dat begrijp ik, maar je moet de gedachtegang volgen. Dan krijg je een scala van openbaringen, laten we het even zo zeggen. Want bij iedereen gebeurt er iets als je deze informatie krijgt. Ja? Elke getal heeft een natuurlijke progressie. Ze geven niet alleen kwantiteiten aan. Heel veel mensen denken aan nummers alleen maar in de terminologie van kwantiteit. Maar ze geven ook een kwaliteit. In fact, nummers in zijn origine staat is een kwaliteit. Niet eens een kwantiteit. Ja, kwantiteit is een soort van een side effect daarvan. Ja, maar het is meer een kwaliteit. En ik ga uitleggen wat het is. Een voorbeeld. Nummer 0, die zit hier niet op. Dat is dan eigenlijk Ayin, het niks. Dat is wat 0 representeert eigenlijk. Ja, het brengt het idee van potentieel 0 is niet niks. 0 is Isis. Dat is dan de baarmoeder. De nachtelijke hemelte, dat is 0. Ja? Het brengt het idee van leegte. Het is leeg, 0. Ja? Of potentieel over. Ja? En, de monad, dus de nummer 1, dat is de monad, ja? Vertegenwoordigd door nummer 1, heeft alle getallen en alle kwaliteiten van alle getallen. Dit is iets dat voor heel veel mensen moeilijk is. Alles komt uit eigenlijk 1. Want 1 vertegenwoordigt de eenheid, betekent de alles, de eenheid, de unity, alles. Ja? En de nummer 1, ja, die bevat alle kwaliteiten van alle andere getallen. Nou, hoe kunnen we het zien hier op de levensboom? Keter is dan de hoogste bolletje, ja. Die drukt eigenlijk al die andere bolletjes eruit. Dus al die andere bolletjes die je hier ziet zijn manifestatie van hetzelfde, van de ene, van de monad. Ze noemen dat de monade, de 1. Dus 1 is de alles, 0 is absoluut niks, 1 is absoluut alles. En uit deze absolute eenheid krijg je alles. Al die andere nummers. Dus nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5, nummer 6, nummer 7, nummer 8, nummer 9 zijn allemaal kwaliteiten van de 1. Zie je dat? Dus het vertegenwoordigt alles. Dus, er is nog iets anders. Ik geef een voorbeeld. Dus nummer 2 brengt het idee van partnerschap. Of relatie tussen twee entiteiten. Die kwaliteit is het. Dus eenheid heeft besloten om de kwaliteit partnerschap te manifesteren. Dus nummer 2 geeft het idee van partnerschap eruit. Nummer 3 staat voor groei. Dingen beginnen nu serieus te worden.
1 plus 1 is niet 2. 1 plus 1 in occulte tradities is 3. Want de moeder en de vader, die komen bij elkaar samen en die maken een kind. Dus de derde entiteit in het hele verhaal. Ja? Daarom heb je de tweeën nodig, de twee pilaren nodig. En dan heb je dan de middelpilaar, de pad van de zoon dus. Dat is eigenlijk een synthese, een samenvatting, de balance point, de balans tussen die twee extremen. Ja? Dus, en dat is de pad van de zoon. Dus dat is wat wij moeten zijn, gebalanceerd. En we zijn nu vreselijk of te barmhartig, te veel merciful. Oh, laat maar gaan. Of te streng. Dan zijn we één van de twee. En we moeten eigenlijk een synthese zijn van beide. Dus het is niet de ene en ook niet de andere. Wat je heel vaak krijgt in onze cultuur is debatten over een ene standpunt of een ander standpunt. Dus dan heb je dan die twee extreme punten. En dan proberen ze je natuurlijk altijd een middelpunt te krijgen. Ja. Maak het beeld groter. Ja, jij mag het beeld groter maken. Ik kan het beeld niet groter maken. Maar ik ga zo direct naar de volgende sheet. Dus ik ga... Ja, oké. Thank you. Ja, dat kan ook. Ja, dus dan heb je... Dus 3 staat voor groei. Ja, het idee om er meer dan 2 te hebben, zeg maar. Maar de concepten van de nummers, die gaan verder. Want dit is eigenlijk een stukje ook in numerologie. Wat je krijgt is dan dat dus 0 is goed opletten, is de polaire uiterste van 1. Dus als je 0 hebt aan de ene kant, heb je 1 aan de andere kant. Ja? En 1, dat van 2. Dus dan 2 is dan de uiterste, dus de polaire uiterste van 1. En 2 is dat van 3. Etcetera. We gaan tot 9 natuurlijk. Na 9 is de cirkel rond en dan beginnen we opnieuw. En dan zeg je van, oké, dat is de eerste cyclus. En dan 20 is dan de tweede cyclus. We beginnen van 2 en dan begin je weer bij 0. Ja? Dus eigenlijk hebben we de getal 0 tot 9. Oké. Dus ik hoop dat dit concept duidelijk is. Dus nummers, die hebben kwaliteiten. En dan is het 9 of 10 nummers, van 0 tot 9. Die kwaliteiten moeten ook in ons aanwezig zijn. Dit is hoe wij onszelf gaan verbeteren. Maar, laten we Israël bespreken, want dit is wat ik wou bespreken. Dus we hebben nou de gedachtegang van goddelijkheid, in ieder geval hebben we afgerond. Ik ga niks meer zeggen daarover. We gaan nu verder met de mens en de wereld. En de wereld heb ik ook al een klein beetje al besproken. Maar we gaan nou nu met de mens. Die ook Israël wordt genoemd. Israël is eigenlijk, die wordt gezien als de mens die de wens heeft. En de mens, of het individu met een wens. En een wens, niet zomaar een wens, niet een wens om een auto te krijgen of een huisje. Niet zomaar een wens, maar het individu die begrijpt dat hij of zij goddelijk is. En dat hij of zij eindelijk als een goddelijke wezen moet gaan gedragen. En niet als een beest. Want wij hebben wel dierlijke componenten. Maar we zijn in de kern goddelijk. Daarom noemen ze ons ook kinderen van God. Eigenlijk kinderen van de creator. Want als ik de titel God gebruik, dan denk je aan de Duitsers natuurlijk. Hè? Dat willen we niet. Oh, heb je die schilderij in thuis? Oké. Ja, dat is de schilderij die Daya erover heeft, is de achtergrond die ik daar heb. Dat is dan de hand van God met de vinger van de mensheid. De mensen, ik ben even vergeten, maar ik denk dat het Michelangelo is. Dat laat zien hoe lui we zijn eigenlijk. Want we zitten gewoon lekker te chillen en dan onze hand, we strekken het niet eens. En dan zie je God heel erg zijn best doen om met de mensheid te praten en te communiceren en de mensen zitten te chillen. Wat we nu aan het doen zijn, we zitten gewoon te chillen. Ja? Dus het is Israël. En niet vergeten, Israël heette vroeger Jacob. Jacob met een V eigenlijk.
Maar in de westerse wereld vertalen we dat als Jacob. Oké, laten we het concept van de val bespreken. Want er is iets in de Bijbel dat hebben ze over de val. En die wil ik eventjes wat meer duidelijkheid daarin scheppen. We hebben aan de linkerkant zie je die 4 werelden. Die ga ik niet uitleggen, die heb ik in de vorige podcast al uitgelegd. Maar ik heb het hier gezet zodat je ziet hoe de val plaatsvond in deze werelden. Ja? Want volgens Kabbalah, en ik lees gewoon nu eventjes. Volgens Kabbalah werd Adam Kadmon, dat is dan zeg maar de mensheid eigenlijk, de mensenras collectief is Adam Kadmon eigenlijk. Ja? Wat oorspronkelijke mens betekent, of Adam Elion, wat hoogste mens betekent, is dan geëmineerd. Dus uit gedachten gekomen. Dus een gedachte van de creator. Na de Tzimtzum, dus nadat hij dan zeg maar de plek heeft gemaakt, de leegte heeft gemaakt. Het eerste wat hij in zijn gedachten kwam was, we hebben een beheerder nodig. En dat is Adam geworden. En dan in Kabbalah noemen we dat Adam Kadmon. Ja? Dus de wil van de schepper, dus Keter, ja, om te geven, want dat is wat de creator wil. De wil is continu om een schepsel te scheppen en hem te vullen met onbeperkt genot. Dat is dan het uiteindelijke doel van de creatie. Om ons te vullen met onbeperkt genot. Dus wat is er gebeurd? Volgens de kabbalistische traditie, en het is een verhaal die ze dan vertellen om jou het idee te geven wat er allemaal aan de hand is dat de mensheid is het spiegelbeeld van God nu. Dus God is de wil om te geven en wij zijn de wil om te ontvangen. Wij willen alleen maar ontvangen. Geef me, geef me, geef me, geef me, geef me. Ja? Dat is dan de ego. Ja? Die zijn werk doet in je. En de wil van de schepper om te geven was overweldigend. Ja? Waardoor Adam Kadmon's egoïstische wil om te ontvangen zo groeide dat het veroorzaakt wat in Kabbalah, ze noemen dit Shevirat Hakelim. Ja? Wordt genoemd. Het is het verbrijzelen van de vatten. Dat is een beetje Lurianic Kabbalah dit. Maar wat ermee bedoeld wordt is dat je moet de mens zien als een soort van vat die ontvangt. Die ontvangt de heerlijkheid. Alle genotten die je maar kan bedenken. Je eet, je gevoelens die je hebt naar een ander. Dat zijn allemaal dingen die je krijgt eigenlijk. Ja? En dat maakt je blij en dat maakt je gelukkig. Ja? Maar dit is zodanig groot geworden nu. Ja? Je wil het zo graag blijven krijgen. Dat er een soort van barst. Het is kapot gegaan. En het kapotgaan daarvan heeft dan veroorzaakt heel veel kleinere vaten. Wat we dan Adam Harishon noemen. Dat zijn wij. Dat is hoe we nu zijn. We zijn nu allemaal heel veel verschillende individuen. Ja, heel veel verschillende mensen die rondlopen en met dit gevoel van ontvangen. Ja? Dus dit is, zoals ons wordt verteld, de menselijke soort die gevangen zit in materie en lage bewuste egocentrische verlangens heeft, terwijl hij zichzelf beschouwt als een afzonderlijke entiteit van de schepping. Dus Kabbalah vertelt ons, we hebben zo'n grote ego gecreëerd voor onszelf, dat we nu vastzitten in de materie. Want we denken dat wij individuen zijn en dat we niet deel zijn van een geheel. En omdat we dit soort gedachtegangen, egoïstische gedachtegangen, cultiveren en creëren, ja, en ook daarnaar leven, dat wij dan corruptie krijgen, dat je dan een ander pijn doet, dat je dan een ander dwingt, ja, omdat jij denkt dat ik totaal iemand anders ben dan jij, ja. Terwijl als jij in de kern begrijpt wie we zijn altijd met elkaar verbonden. Dus als ik blij ben, als het ware, ben jij nog blijer. Ja? Dus we dalen dus eigenlijk verder in materie door dit kwaliteit die we van ontvangen. We willen alleen maar ontvangen. Ja? En als jij oplet aan jezelf, je ziet ook wel dat
Iedere mens heeft wensen. Ze willen dingen. Oh, ik wil heel graag een boek kopen morgen. Of ik wil heel graag een nieuwe computer. Of ik wil heel graag... Het begint altijd met ik wil. Ja? En eigenlijk God, die begint altijd van ik geef. Ja? Dus daarom zijn we ook verschillend. En daarom komen we ook niet. Begrijpen we God niet. Of begrijpen we de creator niet. Omdat we in de tegenpool zijn van creator. Ja? Dus, maar ik wil dit verder uitleggen in het kader van zonde. Want de val wordt gezien als de zonde. De zondeval noemen ze dat in de Bijbel. En het is niet wat mensen... Ook dit wil ik uitleggen. Ja? Oh, Bria is... Daya zegt, wat is Bria? Oké, voor jou Daya, eventjes heel snel. Aan de zijkant hier links zie je dan de 4 werelden. Daar heb ik heel snel in het begin van het onthullen van Kabbalah, heb ik dat uitgelegd. Er zijn de 4 werelden. Dit zijn geestelijke werelden. Ja? Dus dan heb je dan, Adam Kadmon is de eerste emanatie, daarom is het helemaal boven. En dan zijn we gevallen helemaal beneden bij wat ze dan noemen Malkut of Azaiah. Ja, dat is dan de fysieke wereld. Ja? Er zijn eigenlijk 4 werelden waar Adam Kadmon doorheen is gegaan. Oké? En dit zijn eigenlijk de spirituele werelden. Ze zijn niet los van elkaar. Ze zitten eigenlijk, je kan zeggen, een soort van op elkaar en in elkaar. Ja? Dus het zijn geen rechte lijnen. Het is een soort van, net als kleur. Als je dan de kleuren van de regenboog hebt, dan het is eigenlijk exact dat, kan je zo zeggen. En dan gaat het allemaal in elkaar. Het is nooit alleen maar rood of alleen maar, het gaat allemaal in elkaar verder. En helemaal beneden heb je dan zeg maar de fysieke wereld. Ja, Bria is dan de creatie. En daar begint ook de Bijbel, Bereshit met Bria. Ja? Dus absoluut praten ze niet eens erover. Dus daarom heb ik ook in de vorige podcast gezet voor het begin. Want het begin volgens de Bijbel is Bria. Ja? En trouwens, Bijbel is een kabbalistische tekst. Ook voor de mensen die het nog steeds niet weten. Ja? Dus de val is eigenlijk, wordt veroorzaakt door onze ego. Dat is eigenlijk wat de val vertegenwoordigt. Nou, het vertegenwoordigt niet de zonde van, ik weet het niet, in kerken, ik was in de kerk al heel lang, en dan komen ze met een verhaal dat Adam heeft gezondigd, heeft de appel gegeten, dat was het verhaal, hij heeft de appel of de vrucht gegeten, want ze zegt niet de appel, het is een vrucht. Ja? En omdat hij niet geluisterd heeft naar God, heeft God hem natuurlijk verbannen. Nou, elke klein kind begrijpt wel dat dit het is een verhaaltje, het is een allegorie, want we zijn geen kinderen die je dan zegt van foei, je mag dit niet doen, daarom krijg je straffen. Dus het zijn volwassen mensen. Ja, dus het is een kinderlijke manier om uit te leggen, zodat ook kinderen kunnen begrijpen natuurlijk, dat oh ja, wou ik net vragen, ik word in de war soms, ja. Dus dit verhaal van de christenen die zeggen van ja, de zonde, de Adam heeft appel gegeten en zo dingen. Nou, om te beginnen, je hebt 2 bomen. Je hebt dan de boom van het leven, de levensboom. Ja. En de boom waarbij ze daarover hebben, is de boom van Adam, dat Eva Adam heeft gezegd, ga eten. Dat is dan de boom van de kennis van goed en kwaad. Ja. Dus, nu zie je al, de slang in de Eden, en daar hebben we over een boom van goed en kwaad. En dan op het moment dat we dan goed en kwaad gingen begrijpen, zeiden de engelen, haal ze uit de tuin van Eden, omdat we willen niet dat ze gaan eten uit de boom van leven. En ik heb hem net de boom van het leven laten zien. Dat is dan het levensboom van Kabbalah. Ja? En dan zegt de tekst iets heel bijzonder. Hij zegt, want als ze daaruit eten, worden ze wat? Ze leven voor eeuwig. Dat geeft je een idee dat op het moment dat we die kwaliteiten van het levensboom aannemen,
dat onze eigen leven ook een impact zal hebben op onze eigen leven. Laten we het daarbij houden. Oké? Het zal een impact hebben op onze eigen leven. Het zal zelf kunnen verlengen. Oké? Dus het heeft te maken met deze kwaliteiten. Deze kwaliteiten verzorgt ook dat wij niet alleen maar kennis hebben, objectieve kennis van goed en kwaad. Ja. Maar ook de kwaliteiten. Ik wil dat jullie deze kwaliteiten ik wil jullie het uitleggen zodat jullie het kunnen aannemen. Ja? En ik zie al dat mijn tijd voorbij is. Ik neem nog 5 minuten om een aantal dingen te bespreken. En dan gaan we verder volgende week. Want ik heb iets heel leuks voor jullie in petto eigenlijk. Ik ga tot dat punt, denk ik. Oké. Dus de val heeft te maken met jouw ego. Daarom zeg ik ook heel vaak, hou je ego aan de kant. Ik weet dat je heel veel dingen hebt gelezen. Ik begrijp dat je bepaalde kennis uit andere bronnen hebt gekregen. Dat begrijp ik allemaal, want dat heb ik ook gedaan. Het verschil is namelijk dit. Je moet natuurlijk de eigenschap hebben, de kwaliteit hebben om onderscheid te maken tussen wat waar is en wat niet waar is. Dat is de eerste kwaliteit die iedereen moet hebben. De tweede kwaliteit is, dan moet je dan nederig zijn. Dat is dan waarmee we zijn begonnen. Wees nederig. Ja? Maar als de ego ertussen zit, dan ben je niet nederig. Want dan ga je discussiëren, dan ga je debatteren. Want je wil jouw gelijk hebben. Maar je gaat zien, wanneer het komt op basis van de rechten van de mensen, en wanneer het gaat om de rechten van de mensen, en wanneer het gaat om de natuurwetten, heeft jouw mening weinig zin. En heeft jouw debat winnen weinig zin. Eigenlijk, laat ik jou heel eerlijk zeggen, het heeft totaal geen zin. Ja? Dus je kan wel blijven debatteren, tot koninkrijk komen zou ik zeggen, het heeft geen zin. Ja? Want als het gaat over rechten van mensen, en als het gaat over natuurwetten, die dan de rechten van de mensen bepalen, ja, dan heeft het geen zin. Debat is onzin. Dus dan moet je juist de ego weghalen. Je moet de ego weghalen, want het heeft niks te maken met hoe je dingen, hoe jouw opinie zijn over dingen. Daar hebben we niet eens hierover. Ja, we hebben over de kwaliteiten die je moet hebben als mens, en hoe je moet gedragen naar een ander toe, en hoe je moet gedragen naar de creatie toe. En als uitbreiding daarvan, hoe je moet gedragen naar de creator toe. Ja? De Egyptenaren praten continu over bewonderen, de creatie bewonderen. Hebben jullie ooit eens een keertje gewoon stilgestaan? Gewoon stilgestaan, nadenken. En kijk gewoon naar de zee. En dan jezelf afvraagt, wie zegt tegen de zee, dit is je grens? Wie zegt dat? Wie zegt tegen de zon, oh je moet in het oosten omhoog gaan? Of dat de aarde op zodanig gekanteld moet zijn en rond de zon moet draaien. En dat precies 360 of 365 dagen moet doen. Wie zegt dat? En dit is dan hoe de religies van vroeger zijn ontstaan. Met de bewondering van een denkend persoon. Ja? En dat hebben we niet meer. Nu hebben we religies die jou vertellen wat je moet denken. En jou vertellen wat je moet doen in het leven. En zo gaat het niet. En ik wil voor de duidelijkheid, voor het verhaal van de zonde af te maken, van de val. In de Bijbel spreken ze van een woord dat heet shata. Shata. In het Hebreeuws. Ja? Dus het woord zonde in het Hebreeuws heet shata. En shata betekent het punt missen. Het heeft niks te maken van, oh ik heb de appel gegeten. Of je hebt de punt gemist. Daarom zit je in problemen omdat je niet begrijpt. Je hebt de punt gemist. De boodschap heb je gemist van de natuurwetten. Die heb je gemist. Die begrijp je niet. Ja? Dat is het woord dat Hebreeuwse mensen gebruiken. Het mooie van dit woord is dat je hebt dan, even later heb je dan zeg maar de gnostici groeperingen, zijn de christenen voor de christenen van nu, zeg maar. Die waren een stuk beter. Ze noemden dan die christenen van toen Gnostics. Die Gnostics, die noemden zichzelf geen Gnostics. Die noemden zichzelf Telestai. Dat is een Grieks woord. Telestai. En Telestai betekent mensen die gericht zijn.
Dus mensen die de punt niet hebben gemist. Mensen die gericht zijn. Telestai. Ja? Dus dat geeft ook de omgekeerde gedachtegang van Chata. Ja? Dus je hebt de punt gemist of je hebt de punt niet gemist. Ik ben gericht. Ik ben doeltreffend. Ik begrijp wat ik moet doen en ik ga het doen. Juist handelen dus. Ja? Dus dat is eigenlijk wat de vouw vertegenwoordigt. Dus we zijn te egocentrisch geworden. We denken dat we zo geweldig zijn. En omdat we naar school zijn gegaan en al die titels hebben bereikt, dat we het allemaal zo goed weten. En dat wij allemaal, zeg maar, kunnen gaan werken voor de regering. En dat wij, of voor de kerk. En dat wij dan andere mensen zelfs kunnen vertellen wat ze dwingen, wat ze moeten doen ook nog eens een keertje. Ja? Dus, maar ik ga hiermee eindigen. Vanwege onze aard van ego, de egocentrisch, domineert de wil om te ontvangen overweldigend nu. Alles in ons leven, zeg maar. Dus ik wil, dat domineert overweldigend in ons leven. Ja? Dit is de oorzaak van pijn en lijden, want je wordt slaaf van je eigen wensen. Ja? En ik zeg niet dat je geen wensen moet hebben, maar nogmaals, de pad van de zoon is de middelste pilaar. De pilaar van balans. Je moet de juiste balans hebben. Ja? Maar dat is wat de pijn, rampen, corruptie, al die dingen veroorzaken. Ja, de kabbalisten zeggen dat om de mensheid haar doel te laten bereiken, want we hebben een doel hier. Maar we zijn kapot. Dus wij zijn zelf als mens kapot. Dus wij zijn kapot en wij kunnen in onze kapotte staat onze doel op aarde niet bereiken. Dus de eerste orde van zaken is wat ze noemen dan tikkun. Ja? Dus als wij dan hemel op aarde willen brengen. Dus wat onze doel altijd was, is deze goddelijke kwaliteiten aan te nemen. Onszelf ons eigen maken. En dan vervolgens handelen in deze realiteit. Namens deze kwaliteiten. Of volgens deze kwaliteiten. Ja? Dus we zijn gevallen. We zijn kapot. We zijn een soort die ontkoppeld is van de totaliteit. Dus de eerste orde van de zaak is tikkun. Is weer deel maken van de schepping. Van een geheel. We zijn geen individuen in de zin dat jij het overdenkt. Het is een individuele manifestatie. Maar we zijn deel van een lichaam. En we hebben onze rol in dat lichaam. Als mensensoort. Ja? En tikkun wordt ook het grote werk genoemd trouwens. Dat is dan wat mijn website naar vernoemd is. The Great Work Experience. De ervaring van het grote werk. Ja? Het is jezelf corrigeren. Dat is tikkun. Jezelf corrigeren. Ja? Dit hebben ze helemaal. Hieruit komt het verhaal van Jezus vandaan. En ze hebben het helemaal verkracht. Want hier komt het verhaal van de verlosser. Maar, dit is het verschil. De originele traditie, de kabbalistische traditie, dus dit is dan dus de originele traditie van de christendom, die vertelt dat jij jezelf moet veranderen. Dus het is een interne werk, die ook de interne grote werk wordt genoemd. Ja? Dat is een van de eerste dingen. En de eerste heb ik al genoemd. Dat is nederig zijn en de ego weghalen. Zodat je kan leren. Ja? Dat is dan de eerste. Het is een interne werk. Maar wat hebben ze gedaan? Ze hebben het geëxternaliseerd. Ja? Dus nu is Jezus degene die het allemaal moet doen. Dus jij hoeft niks te doen aan jezelf. Je kan gewoon dom blijven en door het leven gaan. En domme fouten maken. En andere mensen hun leven kapot maken met jouw acties. Bewust of onbewust. Ja? En alles is koek en ei. En dan ga je begrijpen dat dat niet zo werkt. Ik bedoel, als je dat gelooft. En nogmaals, het is een geloof. Dan begrijp je het niet. Dan is het shata. Dan heb je gezondigd. Dan begrijp je niet hoe waarover het gaat. Maar het gaat over interne aanpassingen doen. Want dat is de enige plek waar je überhaupt aanpassingen kunt doen. Ja? En de andere aanpassing, de externe grote werk is wat ik nu eigenlijk aan het doen ben. Ik begrijp het, dat het aan mijn eigen leven moet uitgevoerd worden. Maar dan geef ik andere mensen ook die tools, zodat hun het ook zelf met zichzelf kunnen doen.
En uiteindelijk een kettingreactie creëren. Want iedereen kan een ander dan uitleggen, duidelijk uitleggen wat het betekent om moreel te zijn. Ja? En dat is de kettingreactie dat wij moeten gaan creëren in de wereld. Ja? Dus je hoeft niet iedereen is iemand van televisie, niet iedereen is iemand van social media, dat begrijp ik ook allemaal. Maar begin tenminste met je kinderen en je naasten. Oké? Dus zo begint het. Zo begint het. Dus ik moet het helaas hierbij houden, mensen. Ik zou wel heel graag, even kijken wat ik hier heb. Ja, door het zijn zal ik worden. Dat ga ik volgende week verder. Volgende week krijgen we dan deel 2 van door te zijn zal ik worden. Dan krijgen we dan deel 2. En dan gaan we dan zeg maar de kwaliteiten vanaf begin, beetje bij beetje, stuk voor stuk. Ja, juist is het beste wat wij kunnen doen. Goede woorden uitleggen, ja. Ja, want dat is eigenlijk het uiteindelijke doel van ons allemaal. Het uiteindelijke doel van de mensensoort, uiteindelijk, is om te ervaren sowieso, maar in het bijzonder deze kwaliteiten doornemen in deze fysieke wereld ook, in deze wereld. Want we hebben verschillende werelden. En in deze wereld hebben we gebrek aan wijsheid bijvoorbeeld. Wijsheid is één van die kwaliteiten. Hebben we gebrek aan begrip. En dan ga ik je uitleggen hoe je dat allemaal bereikt. Dat is het trivium. Hebben we tekort aan kennis? Hebben we tekort aan oordeel? We oordelen niet. We hebben het idee dat als we oordelen, dat we iets slechts aan het doen zijn. Ja? De zorg. We hebben geen zorg meer voor onze medemensen. Ja? Ik rest maar stikken. Ja? Moed. We hebben geen moed meer. Dit zijn kwaliteiten die we moeten gaan eigenlijk herreizen. Dat is dan de Christus die herrezen moet worden. Want jij bent de Christus. En de Christus die herrezen wordt, is de persoon met deze kwaliteiten. En dan wordt hij dan gezien als de zoon van de Almachtige. Van de alles. Van de absolute alles. Van de absolute niks en de absolute alles. Dat is dan wat we dan noemen de creator of God. Wat de mensen dat noemen. Dan ben je dan een zoon van. Want dan hoe word je dan een zoon? Op het moment dat je de gedrag van je vader kopieert. Je moet het gedrag van je vader kopiëren. Dat is wat kinderen doen. Ze kijken naar hun ouders. Ze gaan hun eigen weg. Maar ze krijgen instructies. En dan zolang ze dan die instructies volgen en doen wat ze willen, lang leven de lol. Maar op het moment dat je de instructies er tegenin gaat, dan krijg je problemen. Want als tegen mijn kind zegt van luister, speel niet met vuur. Zolang het kind die instructies volgt, dus niet met vuur spelen, niks aan de hand. De dag dat het kind zegt van, ik ben groot geworden, ego. Ik hoef niks te hebben van mijn vader, ego. En ik ga toch mijn hand in de vuur zetten, dan brand je je handen. Precies dat. Maar alleen nu moet je zien, de relatie tussen de kosmos, de creatie naar ons toe. Ja? Er zijn een aantal dingen die we moeten begrijpen dat niet kunnen veranderen. Dat noemen we dan natuurwetten. En dat heeft niks te maken met Darwinisme. In feite, Darwinisme is niet ter sprake hier. Ja? Het heeft te maken met de universele wetten, zoals zwaartekracht, magnetisme en al die dingen. Ja? Dat noem ik dan natuurwetten. De natuurwet, die wordt niet uitgelegd. In scholen, in kerken. Als je mij vraagt, dat is dan de grootste geheim der geheimen. Die ze voor ons allemaal hebben verborgen gehouden. Want zolang jij niet begrijpt dat er een bepaalde orde is in de creatie, dan ga jij handelen alsof het niet bestaat. Waardoor je dan mensen gaat dwingen. En dan denken, ik heb gelijk. Waardoor je dan mensen pijn gaat doen. En denken, ik heb gelijk. Waardoor je dan dieren pijn gaat doen. En denken, ik heb gelijk. Ja? Omdat je dat niet begrijpt. Nou, op het moment dat je dat begrijpt, dan gaat de dynamiek van de wereld veranderen. Dat gaat echt veranderen. Oké? Dus, ik hou het hierbij mensen. Bedankt voor jullie tijd en jullie aandacht. Ik zie jullie fris en fruitig weer volgende week. Volgende week gaan we deel 2 doen van hiervan. En we gaan praten over deze 10 kwaliteiten. En er is wat ik dan noem een bonus level voor volgende week. Volgende week gaan we voor degenen die de astrologie leuk vinden,
Dan gaan we volgende week over astrologie hebben. Dus iedereen die astrologie leuk vindt, kom volgende week zeker weten. Ja? En neem iemand die je kent die astrologie leuk vindt. Dan ga ik beginnen ermee. Oké? Dan gaan we over deze sterren praten. En dan gaan we het rustig doen. Ja? Dankjewel voor jullie tijd. Het was weer een waardig genoegen, mensen. Ik vind het altijd leuk om dit soort lessen te doen met jullie trouwens, hoor. Jullie zijn echt een leuke groep mensen. En ik verwacht jullie volgende week weer. Ik heb leuke dingen voor jullie in petto. Dus tot volgende week. Bedankt voor het luisteren en we zien elkaar weer. Kromme Aard. De waarheid zal zijn. Tot ziens.